My Like Knows Like portretteren Marije Kuiper en Bas Berghout mensen die ze bewonderen op sociale media. Ze moeten fotografen, filmmakers, designers, muzikanten en bloggers over de hele wereld. Deze mensen binnen toch haar werk beroemd worden. Maar wat weet je als sjogger van haar libben? Troch het maatje van Lietse documentaires jouwt Like Knows Like antwoord op deze vraag en beziek je Kuiper en Berghout haar eigen sociale tijdlijnen meer betekenis te aan. Ja, ik wil graag naar Zweden, ja. Dan wil ik daar een paar hipsters ontmoeten. Die kunnen ook allemaal goed Engels. Ja, dat is wel waar. Van de zomer? Ja, deze zomer dacht ik 3 weken Zweden. Goedemiddag. Do I want to be, in 20 years, do I want to be an old guy who has money and has job security, Te denken, wat ik ook nog had kunnen doen is dat ik 1 foto had gemaakt waarbij hij in zijn gewone kleding staat. 1 foto dat hij dat roze handdoekje omdoet om zijn surfpak aan te trekken. En 1 foto van hem in zijn surfpak. Dat was ook wel leuk geweest. Wat het project inhoudt, is dat deze mensen posten hun werk op social tijdlijnen. Facebook of Instagram of waar dan ook. Dat werk spreekt heel erg, daar krijg je een bepaalde indruk van. En wat wij willen doen met het project is eigenlijk het persoonlijke verhaal van die mensen horen of ontdekken. Eigenlijk het verhaal achter het werk dat ze maken. Dus dat vertellen we ook, weet je wel. Het is leuk om het over je werk te hebben, maar we willen eigenlijk open en eerlijke antwoorden over hoe je in het leven staat. I think that while it's like extremely joyful for me and like I'm so happy that I have so much work right now and there is such a demand for what I do, at the same time I feel like I don't have enough downtime in my life. I don't have enough time to relax. Like I feel like I'm always working. I'm always working in my head and turning that off and focusing on my relationship and myself are things that are that's more difficult for me. And I worry that this all of a sudden isn't going to be fun anymore, or I'm going to be so exhausted that I'm going to, want to leave the profession. So part of this attempt this year to, start taking more time to not work, making sure that this is a career that I can have forever and, not one that I'm going to want to throw away in a few years because I'm burned out. Waar gaat eigenlijk ons project over? Het gaat over dat wij op zoek zijn naar soortgenoten. Dus wij als creatieven zoeken andere creatieven, like-minded people, mensen die hetzelfde denken. En toen kwamen we eigenlijk op de titel Soort zoekt soort. En dat zijn we soort van letterlijk gaan vertalen. Toen kwam daaruit Like Knows Like. Ja, op social media kun je, als je iets leuk vindt, kun je aangeven dat je het leuk vindt. En in het Engels is leuk vinden liken. Dus het kwam eigenlijk heel mooi samen dat wij zoeken mensen die op social media actief zijn. En wij vinden die mensen leuk, we liken hun dus. En dat like komt dus heel mooi terug in onze titel. En zo is het cirkeltje weer rond. Instagram is een app op de mobiele telefoon waar troch je maar een peer drukken op een knop een foto vraagt wie het publiceren. Een soort van Twitter dus, maar dan voor foto's. En er binnen zo'n 90 miljoen mensen die het Instagram broeken. Je vertelt je verhaal door middel van een foto. En op Facebook zijn er heel vaak geen foto's die geplaatst worden, maar gewoon zinnetjes tekst wat mensen aan het doen zijn. En ik ben gewoon heel beeldend ingesteld. Dus ik vind het heel fijn om op Instagram foto's te zien van mensen die daar moeite voor hebben gedaan. Die een mooi plaatje proberen te creëren. En je kan gewoon mensen van over de hele wereld volgen. We doen research via Facebook en via Instagram. En ja, ze zijn ook bijna allemaal wel op Instagram te vinden. When we were younger and we were both taking pictures and we were broke. I waited tables at crappy restaurants and Jeremy tried to get our pictures on our website and get our names out there. And we never really thought about money. I mean, we did, but our income was maybe selling a photo at an art show and then, we just lived day to day, month to month. We'd pay rent by making a zine. Yeah.
we'd make a zine and put it up on our site and sell 300 copies, and that would pay our rent for that month. Kijk, dit is een Australisch kledingmerk en wat zij gedaan hebben is ze hebben onze film eigenlijk geëmbed op hun website. En dan zeggen ze, dit zijn onze vrienden, fotografen uit Los Angeles en dit is een aflevering van het project Like Knows Like. En dit merk wil waarschijnlijk gewoon zichzelf koppelen aan de lifestyle die deze mensen leven die wij geportretteerd hebben en het project dat we doen. Dus we gaan niet naar het mediafonds met het project. Het is een zelf geïnitieerd project. En er is niks leukers om iets te doen wat ook publiek bereikt. Dus we portretteren mensen die veel volgers hebben. Dus we maken filmpjes voor die volgers, maar dat betekent ook dat we daarmee een publiek bereiken. Het is zonde om iets te maken wat vervolgens op de schappen ligt en wat niemand bekijkt. Dus we maken eigenlijk ook handig gebruik van dat die mensen veel volgers hebben. Daarnaast moeten ze wel een interessant leven hebben. I think that there's a strong push for everyone right now to be seeking happiness all the time. Split the difference. And A little bit that way. although that's great, Yeah. and obviously we cannot live without it, I don't understand why people are so obsessed with this and not understanding that just as much part of life is sadness or nothingness. And so for me, it's more about balance. Even though I want to be as happy as the next guy, I think part of being happy is understanding the flip side of the coin, because how can you be happy if you don't revel in your sadness the same way? I think I try and approach the work subconsciously anyways with this mentality. I think it comes out in many of the images. We zijn dus bij het Facebook hoofdkwartier geweest en Instagram zit daar binnenin. En dus die hebben we ook ontmoet, die mensen daar. En nu is het dus zover dat Instagram ons project gaat promoten. En Instagram wordt gevolgd door 18 miljoen mensen. Dus ik wil niet zeggen dat ze allemaal het misschien onder ogen krijgen, maar stel dat als daar 10% het van onder ogen krijgt, is al heel veel.